heel fijn dat u kijkt naar Nen. En jij zit daar zo schoon naar die koeken te kijken, hè, Nathalie? Dat is toch helemaal niet serieus? Maar jawel. Gemeen. Maar ja, jij ook. Ja, ze staan er niet voor niks natuurlijk. Voor mij niet, dank u. Allee, smakelijk. Zeg, dames, ik heb gezien dat jullie iets meegebracht hebben. Gilby? Ja, ik heb drinkjebusjes bij. Wij hebben drinkjebusjes bij van Sugar Free. Wij sponsoren een wielrennersploeg. En wij staan met geld op hun drinkjebussen. Ah, ja. En het is dus eigenlijk de bedoeling dat de wielrenners hun drinkje daarin innemen op de fiets. En dan ook wegsmijten als die leeg zijn, zodat de mensen die kunnen oprapen. Dus je mag met Sugar Free gooien eigenlijk. Voor 1 keer. Allee, vooruit. Niet hard, hè. Oké. Ja, ik heb dat nog niet gevoeld. Zeg maar, wat hebben jullie met wielrennen? Voor mij persoonlijk, mijn papa is een wielrenner. Nu, niet echt een bekende, hè. Die zit in een wielerclub. En ja, die gaat er echt helemaal in op. En hij heeft er heel zijn leven aan gedaan. Hij heeft zelf een clubje opgericht. Dus elke zondagochtend. Elke zondag. En nu is hij met pensioen, dus dan is er ook nog een dollar en zoveel mogelijk. Zeg, en daarna ook... Ik denk dat daarvoor is dat hij is begonnen. Typisch. Nathalie, ben jij bezig met het wielrennen? Ja, ik volg dat ook wel een beetje. En vooral de cross eigenlijk, ik vind het wel tof. Want dan zit je op mijn muurtje en dat is wel spannend. En dan zit ik zo wel eens in mijn zetel achter mijn tv daar zo mee te volgen. En ik rijd zelf ook wel als het een beetje beter weer is. Serieus? Ja. In het koerspakje? Het pakje aan en alles. Vind ik wel minder. Ik heb daar nog geen foto van gezien. Zeg, en volgen jullie op wielrenners? Goh, vallen wij op wielrennen? In een koerspakje met de Zijn er zo wel weet ik wil zo wel eens een masseren. Wie? Niels Albert of zo. Ja? Of Tom Bonen. Ja. Ja. Oké, dat is genoteerd. Nou, kop, we laten jullie weten als het gereageerd wordt. 9, 6. Ik kan mijn eigen niet. Ik bel mijn eigen nooit, hè. Ja. Hildy, jij bepaalt die dol in het wielersmilieu? Waar dat je naar kijkt? Ik denk dan toch Tom Bonen. Nu niet dat ik daar naar op kijk, want ik doe zelf geen wielrennersport. Maar het is een mooie jongen, hè, dat mag ik zeggen. Dat weet iedereen waarschijnlijk wel. Dames, zo meteen jullie nieuwe single gaan we echt loslaten op het menspubliek. Maar eerst is er deze.